Goeie, en welkom bij het muzikale dwarsflijn van Friesland. Je hoort met optredens van Mr. and Mrs. De band Hick, Dokkum Lokaaltje en S. Lewis. Zaten s'avonds in de kroeg, met heel wat biertjes voor de boeg. Opeens vloog er binnen een café, een blonde dame, olé, olé, olé. Zoiets had ik heel mijn leven nog nooit gezien. Van dat soort punten dat geen tiener. La la. Zag ik haar geen biertjes meer. Iedereen was al pokken zat. Ik zei, mevrouw, doe er dat maar wat. Ze moest toen wel even naar awesome happen. Maar ze zei, oké, ik zal zo wat tappen. La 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 la, lekker gaan. La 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 la, de bier staan. Hij dit rondje komt van mij. La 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 la, lekker gaan. La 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 la, de bier staan. Hij heeft al gezien. Dit rondje komt van mij. La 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 la, doe lekker gaan. La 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 la, de bier staan. Hij heeft al gezien, dit rondje komt van mij. La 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 la, lekker gaan. La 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 la, de bier staan. Hij heeft al gezien, dit rondje komt van mij. La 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 la, lekker gaan. La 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 la, de bier staan. Hij heeft al gezien. Dit rondje komt van mij. Hij heeft al gezien. Dit rondje komt van mij. Ja, ze komen uit Hummelo wij. Ze nemen zichzelf Hick. Straks maar we nog even wat de namen precies betjut. In ieder geval mooi is om ze eerst te hebben. Ja, ze gebruiken het dialect. En dat vind ik wel mooi om zo'n band eens een keer uit de Achterhoek hier te gast te hebben. Straks het verhaal, het peteer en nog meer noemers van Hick. Dus ja, hier live in Noorderwien. We beginnen eerst terug met een hele oorartiest. Hij komt uit Meppel. Zijn echte naam Witje Valkema. Maar hij heeft een prachtig mooi soort van muzikaal project op start. Met echte toffe muziek. Het doet mij wel heel veel denken aan Amerika. Als hij dat zelf ook denkt, dat vertelt hij straks zelf in ieder geval. Dit is hem, live in Noorderwien. S. Lewis. I wanna take it easy, but I can't slow down. I wanna take it easy, but I can't slow down. Made myself think fast is all I know. Picked up the guitar at a rock and roll show. Wanna take it easy, but I can't slow down. I've been living in a box too long. I've been living in a box too long. Wanna get out, but the walls are too strong. I wanna break it down, but I get it all wrong. I've been living in a box too long.
I woke up with the same book on my chest again. I woke up with the same book on my chest again. Must have read the words about 100 times 10. Now did I make an enemy more than I did a friend? I woke up with the same book on my chest again. I've been living in a box too long. I've been living in a box too long. Wanna get up, but the walls are too strong. I wanna break it down, but I get it all wrong. I've been living in a box too long. Now it's peaches in the summertime and apples in the fall. It's peaches in the summertime and apples in the fall. Whiskey before breakfast, coffee after steak. If I can't ever roll that time, I won't have none to take. It's peaches in the summertime and apples in the fall. I've been living in a box too long. I've been living in a box too long. Wanna get out, but the walls are too strong. I wanna break it down, but I get it all wrong. I've been living in a box too long. I've been living in a box too long. I've been living in a box too long. I wanna get out, but the walls are too strong. I wanna break it down, but I get it all wrong. I've been living in a box too long. I've been living in a box too long. I've been living in a box too long. Wanna get up, but the walls are too strong. I wanna break it down, but I get it all wrong. I've been living in a box too long. I've been living in a box too long. I've been living in a box too long. Mooi, liedversje van S. Lois. Ja, hoe het precies zit, dat zal die aan zichzelf vertellen. Het is namelijk Wietse Valkema, fantastische singer-songwriter. Hier samen in deze studio. Waar ik heel benieuwd ben, is dit duo. Ik ken ze al een tijdje als muzikanten. Ze treden ik heel vaak op. Alleen zo'n kwart had een prachtig mooie nieuwe single uit. Die driven prototype op. Ek in Noorderwien overigens. Het is een mooi nummer. Een beetje Americana. Er zit wat pop bij. Million reasons voor u om te draaien. Maar er zit wel een mooi verhaal achter. Trintje en Freek, mooi dat je er binnen. Welkom. Ja, dankjewel. Mooi dat je wijs mocht. Ik ken je hem al heel lang als mensen die met muziek doen er binnen. Maar je hebt eindelijk is een soort radiohit jullie ook, hè? Ja, dit is zoiets. Ja! Ik denk het wel. We hebben inderdaad al zo niet bezig met muziek. Maar nooit eigen muziek dienen. Nee. En nou wel? How come? Million Reasons. Even hoe het noemen zelf. Hoe ga je dat schreeuwen? Wij winnen ons schreeuwen. Wij moeten muziek schreeuwen together en toen raakten wij, toen wien wat naam van drankje samengeven kwam wat geheim op tafel. En geheim waarvan je denkt, nou, ik weet eigenlijk niet wat de oor daarvan vindt, wist je? Van dingen die je dan... Maar toch een beetje spannend. Ja, nee, god, ik spannend. Ja, het werd toch even een beetje spannend. En toen eigenlijk de oordeel is ontstond eigenlijk dit nummer. En dus dat is de bedding van dit nummer, want ik het nummer, ik hoor deel Westmarxist en de oren, die reageert en mooi goeie, hoe zeg je dat? Maar goeie reactie. Ja. Die hoort erop. Ja. Dan van wow, hoe gelukkig dat. Hey, qua akkoorden, hoe is het op die manier schrijven? Nou, Trine kwam een melodie en ik dacht, ja. Dat ik melodieën heb. Dacht ik van, wat is het nou precies? En toen dacht ik, dat is. En toen weer eigenlijk heel mooi akkoorden bij elkaar. En zo weer eigenlijk op het begin van het nummer ontstaan. Was dat vaak gewoon melodieën in die holen? Ja. Beetje het neurien of zo? Ja, te gereden en dan kon er doesteren in de auto op gekke plak. Ja, maar zo kiet het wel. Alleen voor hem is het dan binnen melodieën die dan net heel logisch zijn of zo. En dan, ik heb hem wel nodig. Dus hij moet er wel weer iets onder spelen. Hè? En we hebben volgens mij het refrein hebben we samengevoegd. En toen dachten we, die combi is perfect voor u. Dus ja. Wauw.
Ja, Ja, heel nee, mooi. ja, ik vind het prachtig nummer. Dit is net je eerste eigen nummer, maar dit wordt wel degelijk landelijk. Ik wordt oppakt. Bij Radio 4 wordt het draait. Je zit ook nog naar Veronica Tamajorven. Ja, u wordt net op druwen, maar er gebeurt wel wat omheen. Ja, er gebeurt wat, maar dat is het denk ik. We hebben het Twaieline nummer uitgebracht. En toen wilden we het even proberen, hoe is dat? Maar toen stingen we er nog net zo in dat we noost hebben. We zijn nou echt de switch maken van cover in eigen muziek. Serieus dus? Ja, heel serieus. En weet ik wel serieus aanpakken. We stappen er echt al dus hield in, al dus liefde, alle energie om gewoon nou hier dat deel te zetten, zeg maar. Wauw. Ja. Doe me alles met je beiden, kloot net, hè? Nee, ik wil ook hebben een hele goede in bij Sietse broers, maar die helpt dus ontzettend. Ja, van de kast, hè? Ja, van de kast. Ja, dat is gewoon een fantastische muzikant. En dan hebben wij iets moois kreun en dan zei hij, ja, en als dat nootje nou even zannig doet, dan wordt het nog mooier. En dus we nemen eigenlijk alle demos bij hem op en daarna geven we de verder mooi met het vestje. Dus het is echt geweldig. Ja. Van is we. Ja. Ja, daar hebben we een mooi. appgroep hebben en dan Ja. dagelijks Dan delen we contact alles hebben. in en hij deelt alles en hij is gewoon Juster super nog bij hem. enthousiast. Ja. Juster wie we nog bij hem hebben nieuwe demos opname van nieuwe vestjes. Dus ja. Wauw. Je release een nummer, maar toch wel een serieus idee van laten we het eens een keer proberen. Is dat een beetje de poon van laten we het eens een keer proberen om trots te brengen mijn eigen werk? Nou ja. Of zit er nog een ander idee achter? Nee, ja, trobrekken vind ik altijd ingewikkeld. Ja. Maar voor u zelf zien lid, hè? Want we toch wel dit is een vestje wat bij u past. En wat wij gewoon we hebben de reacties al een beetje kunnen peilen. Ja, dat is een goed vestkijk gewoon. Ja, nou ja, dat. Ik dacht, nou, altijd het wel met dat misschien maar dit nummer waren. Dat is dan wat meer publiek, hè, ons binnen en u zijn lid op Spotify. En dat gaat op Spotify ik hartstikke best. We zijn echt van 50 luisteraars nou. Volgens mij nou rond 6.000 of 7.000 in. Dat is toch fantastisch. Nou, daar ben wij heel blij mee. Ja, ja. Eerst dit nummer even en dan zien we wat er gebeurt. Of helemaal wat orenplan. We hebben een plan. We willen graag... dit smaakt het naar meer. Dat komt op Del. Dus we zijn waanden maar een nieuwe single. Die we dan... we wijzen een beetje jou. We zien nog één wat het al gaan doet. Ja, te snel als ik ben het goed. Nee, je wil het juiste moment weer al wat je. In veel wanneer het een goede moment is. Maar we vinden wat waanden mooi. Want dat vind ik wel leuk. Nieuw muziekmaatje. En dat op een plaat krijgt zo goed mogelijk. Is ik erg leuk. Dus er komt meer aan. Bezig met een EP. Dan kom je mee. Dan komen wij weer. You got a deal. Million Reasons. Nou ja, dan hoeveel komen er op? 5, 6 nummers? Ja, een stuk of zo is. 6 redenen om meer weg te komen in ieder geval. Goed, ik let ze net in. Nee, ze gaan het nummer ik echt live doen. Ben ik blij om. Ik vind het een heel mooi vestje. Het is net omdat je hier meer steen, maar ik meer het serieus. Ik vind het mooi dat het draait wordt. Het echt landelijk wordt het ook oppikt. En ik ben blij dat ik ze nou nog eens even in de studio ga. En ik hoop binnenkort mij een mooie EP. Dat is het. Mr. and Mrs. Live in Noorderwien. Wake me up and tell your worries it ain't harder than it seems. Don't you toss and turn away for sunrise. Tell me your bad dreams. There's no need to tell you sorry, only if you need. It's hard to stop, but I will listen. Permission to speak free. I'm pushing you down, telling down on the ground. Hard to breathe. The blue of your eyes is drowning in lies. It's hard to see. Carry out the goal, the way for dynamite. He will tear you hard if you don't speak out loud. You gotta hold on. Oh, you got a million reasons to dance and not a season. Hold on. Oh, you got a million reasons to dance and not a season. Hold on. Dance with me into the darkness. I will take the lead. Dance with me to free the shadow. Just following our beat. Open up the bow and catch you if you fall. Let me take you in. Don't be a stranger born in a manger. You're my everything. Carry out the gold away for dynamite. It will tear you hard if you don't speak out loud. You gotta hold on. Oh, you got a million reasons to dance and not a season. Hold on. Oh, you got a million reasons to dance and not a season.
You got a million reasons to dance, another season. Hold on. Prachtig nummer en twee prachtige mensen. Ja, zo simpel is het eigenlijk. Mr. en Mrs. Gaan ze allemaal even te gast hier in de studio. Wordt landelijk oppakt, A Million Reasons. En, ja, mooi verhaal. En ze gaan er dus helemaal voor. Net alleen met de covers, maar dus ook mijn eigen werk. Dus ik hoop echt dat ze heel vier komen. Nou, sommige mensen die gunst het. Nou, deze zeker. Zoek hoor eens even op internet. Zit al even op streamingdiensten trouwens. Mr. and Mrs. A Million Reasons. Je krijgt ze nou anders een tip en dan ga je een mailtje en een appje van je mag even een harkje en een titel flink kriek. Een tip over deze meneer die in IJsby zit, is Witse Valkema. En grappig, nou net zo heel lang alleen, appte die mij zelf ook nog even. Nou ja, dan ga je reden nog om hier nu te nodigen. Hij bracht al een mooie cd uit. Maar we kunnen nog praten over meer muziek, want hij schreeuwt zijn eigen nummers. Ik moet eigenlijk zeggen, net Witse Valkema, want dat is die echte naam. S. Lewis, zeg ik het zo goed? Ja, dat klopt. Dat is een beetje de artiestennaam of is het een soort van project waar je mee bezig bent? Oh, nee, het is wel een artiestennaam. Het voelt meer dan een project. Want het zijn mijn eigen liedjes. Het is echt mijn muziek. S. Lewis, hoe komt het op zijn naam? Ja, het is een Amerikaanse versie van Sarah Louise. Dat was de naam die mijn ouders hadden klaarliggen bij mijn geboorte. In het geval dat ik een meisje zou zijn. Ja, en het werd een jongetje. Wiets naar mijn paken, ja. Dus, ja. Okay. Ja, maar even over de muziek. Kijk, Mr. en Mrs. hier, die zit echt in de Americana-sfeer, maar dan richting pop bijna. Doe best echt wel wat van de Amerikaanse muziek, maar dan krijg ik wat oors, hè? Ja, er zit bij mij veel bluegrass in. Dus het is wat... meer rootsy, hè? Ja, toch meer kampvuurachtig, meer grimmig. Al lang trouwens? Of is dit een muziek die je pas recent ontdekt hast? Nee, ik zit al heel lang in de Americana. Ik kom eigenlijk vanuit de punk. Ben ik verzeild geraakt in de country. Dus ik heb in de middelbare school had ik een punkbandje. Harde gitaren. Harde gitaren. En toen is het allemaal steeds rustiger geworden. En ik ben zelf ook wat rustiger geworden. Is dat leeftijd ook gewoon toeval en ontdekst al worden muziek? Nou, in die tijd was het een soort omgekeerde zoektocht. Dus toen was het... Het begon hard en het werd steeds zachter. Ja, en ik ging steeds verder terug in de tijd. Dus ik ging van elektrisch naar akoestisch. En ja, toen heb ik op een gegeven moment... Dat was een beetje het eindpunt, de Carter Family ontdekt. En dat vond ik zo mooi. Hele eenvoudige muziek, plattelandsmuziek. Muziek voor aan het eind van een werkdag. Dat was thuiskomen. Ja, een beetje back to basic dus. Ja, toch wel. Lust is nog een protte naar singer-songwriters, mensen dat soort muziek meidje. Of zei nee, ik zit eigenlijk gewoon in mijn eigen muzikale bubbel. Ik creëer mijn eigen. Nee, ik luister veel. Ik luister oud en nieuw, alles door elkaar. Ja, maar misschien wel een beetje in een bubbel van wat je dan volgt en tegenkomt. Het is lastig om echt nieuwe muziek te ontdekken. Dat vind ik wel. Dus misschien zit ik wat te vast in de Carter Family oude muziek. Lastig is soms ook het moment te bepalen van... Nog een stap verder. Ik in nummers schrijven, ik in een studio in en ik ga er wat omheen bouwen. Is dat voor jou een natuurlijk proces of echt wel een stap? Van, ik wil echt gewoon optreden en ik wil er wat van mij. Ja, ik denk dat het beide is. Je moet wel materiaal hebben. Dus ik heb ook een periode van 8 jaar gehad. Toen had ik jonge kinderen. Toen was het heel lastig om tijd te maken om muziek te schrijven. Dus je moet aan de ene kant inspiratie en materiaal hebben. Maar je moet er ook wat voor doen. Je moet ook op een gegeven moment zeggen... ik ga op een braderie staan of ik ga een huiskamerconcert organiseren. Dat is ook wel een beetje mijn punkrock tijd. Doe het jezelf. Ja, eigenlijk wel. Dus als je iets wil, als je wil dat er iets gebeurt... dan moet je toch ook zelf initiatief nemen. Al je eigen nummers? Ik speel ook veel covers. Ja, maar wel, ja, het is wel het idee dat ik zoveel mogelijk eigen liedjes speel. Ja, en als het covers hast, recent of traditionals? Heel oud. Oud. Ja. Zo oud mogelijk. Carter. En obscuur mogelijk. Ja, misschien, ja. Wat ben je plan? Want er had al eens een cd uitgebracht, maar best met meer nummers doen, hè? Ja, ik zou geen singer-songwriter zijn als ik niet nieuw materiaal had. 8 jaar niks doen, dat moeten we niet weer hebben. Nee. Dus ik ben druk bezig met een nieuwe plaat. Die gaat ook The Box heten. En een van die liedjes die speel ik ook. Dus ik ben bezig opnemen, schrijven. En dan moet het een keer uitkomen. Ja. Goed, hoor eens op hecht en dan best zeker welkom. Het beblied dat de buis je best en speling is. Nou ja, deze cd, ik weet dat er nog gewoon van binnen, maar het zit gewoon wel op internet, neem ik gewoon. Spotify, zeker. Ja. S. Lewis, hoe is het makkelijkst te vinden? Is het S.Lewis of S. Spatie Lois. Ja. Lois.
L-O-I-S. Ja. Nee, ik vreet me opzetten, want ik ben ook aan het googlen geweest. Het kostte mij even moeite om die toch even te vinden. Dus we moeten het wel heel goed benemen. Goed, ik ben blij dat hij er is. Hopelijk vaker, want hij maakt echt mooie versjes. En dat doet hij nog op hele smaakvolle wijze. Zeker in dit programma hier. As Lewis en live in Noorderwien. Sometimes you just gotta, most times you just don't. Sometimes I feel worries, or most times your mind just won't. There's time to try to figure it all out, and then there's what's already known. Sometimes you just gotta, most times you just don't. Sometimes you just gotta, most times you just don't. Sometimes I feel worries, most times your mind just won't. There's a time and a place I letting go of things previously on. Sometimes you just gotta, most times you just don't. Sometimes there is no choice but to grind on through the thing. Sometimes you play the fiddle, or most times you just sing. There are moments for you to take it, but mostly you will bring. Sometimes there is no choice but to grind on through the thing. Sometimes there is no choice but to grind on through the thing. Sometimes you play the fiddle, or most times you just sing. On a good day you roll up your sleeve and then the towel is in the ring. Sometimes there is no choice but to grind on through the thing. Sometimes there is no choice but to grind on through the thing. Sometimes you play the fiddle, but most times you just sing. Een bijzonder project, As Lewis. Ja, Tim kijkt hoe ze het uitspreekt, oftewel Wietse Valkema. Goed, mooi om hem aan werk te zien hier in deze aflevering van Noorderwien. Aan het begin van het programma gaan we ze alleen jongens. Ik ben prachtig mooi in het PS ongekleid. Ze komen uit Hummelo. Ja, helemaal uit het verre oosten. En hierbij me zit, is het Arjen of Arjan? Arjan. Arjan. Jazeker. Ja, mijn jong. Ja, kijk. Uit de Achterhoek, hè? Ja, we hebben, vanochtend zijn we deze kant op gekomen. Ja. Helemaal uit de Achterhoek. Ja. Stel even de band voor. Ja, nou, we hebben onze solo-gitarist. Dat is Sebastian Klaassen. Onze frontman, zanger Ronald Hagen. Dan hebben we onze toetsenist, dat is Jan Banning. Achter de drums zit Hinke, mooie Friese naam, Kok. En ik ben Arjan Willink. Mijn zoon is dus de band Hik. Ik moet het toch even vragen, want er zijn allemaal theorieën op internet te vinden. Maar het is gewoon Hik bij het bier drinken, geloof ik, hè? Ja, dat is het grootste geheim wat er rondgaat. Is waar is het nou de afkorting voor? Ja, er zijn vele theorieën in omloop. Dat klopt. Daar hebben we zelf ook enkele theorieën de wereld in geblazen. Maar het is gewoon een korte, krachtige, feestelijke naam dat met bier drinken te maken heeft. Ja. En dat is Hik. Ja. Maar jullie bestaan al even, hè? Jazeker. 25 jaar op de kop af. Wauw. Ja. Hoe ooit begonnen? Met welk idee? Ja, Begon het met bier drinken of met spelen? Met bier drinken, ja. Nee, we zijn kameraden van elkaar. En ja, we dachten dat we de jongens van Joven kunnen. Maar we komen uit hetzelfde dorp. Dat kunnen wij ook. Dus de boel zo'n beetje bij elkaar gekocht. Zo hier en daar. Marktplaats bestond nog niet. Zo oud zijn we. En op dit moment ja, spelen we al 25 jaar. Voorprogramma's gedaan. Grote festivals neem ik aan. Ja, voorprogramma van Normaal, Pater Moeskroen. Festivals hebben we gestaan. Boerenrockfestival op het hoofdpodium. Nou, dat soort zaken. Ja. Maar de laatste jaren echt wel actief ook met singles, zeg ik op Spotify. Ja, klopt. We hebben 4 singles uitgebracht. Waarvan we er nu 3 bij jullie in de studio hebben gespeeld. En dat is eigen werk. Ja, ik zeg wel, een mooie, dat nummer heet Los. Wiens vrouwen zijn dat die op de voorkant staan? Ja, over goed bewaarde geheimen gesproken. Dit is er ook één. Dit is er ook één. Ja, dat houden we zo. Ja, laat men maar raden.
Vertel eens, wat voor dorpje is Hummelo? Ja, Hummelo, 1600 inwoners. Normaal komt er vandaan. Jovik en de Voederbieters komen er vandaan. En ik kom er vandaan. Ja. Uit de Achterhoek. Uit de Achterhoek. Ja. Ja. En jullie praten allemaal op precies dezelfde manier? Ja, dat is het. Nu spreek ik Nederlands met je. Maar het is normaal gesproken praten we Achterhoeks, ja. Dat is toch hartstikke mooi. En dat zit ook weer in de muziek natuurlijk. Ja, we spelen alleen maar dialectmuziek. Ja, en voor de rest op feesten en podia spelen we veel covers. Kijk, mensen willen bekend werk horen. Dus we spelen zeg maar op grote feesten alleen maar covers. Daar willen mensen horen en dan maken we er één groot feest van. Wij noemen ons ook de Boerenfeestband. Nou, bij deze. Ja. Echte vriendenband dus, met andere woorden, niet constant aan het spelen, maar ook nu dan een feestje en bij elkaar komen? Ja, we komen ook bij elkaar buiten de muziek om. En dat is gewoon ook de kracht van de band. We zeggen elkaar precies wat op staat. Het gaat er lekker hard aan toe, maar we gaan nooit met een kwaaie kop uit elkaar. Het gaat super. Ja, dus het wordt straks weer gezellig in het busje. Wie vertelt de meest vieze moppen? Ik denk dat ik daar ben. Oh. Even dit jaar. Ja, veel spelen neem ik aan. De festivals voorop. De dorp. Hebben jullie in die streek ook heel veel van die dorpsfeesten? Ja, we hebben bij ons in de buurt hebben we dorpsfeesten, we hebben tentfeesten en daar staan wij dus ook. Dus we hebben een mooi programma voor de boeg. Dus deze zomer kun je ons vinden. Alle optredens maken we ook bekend via Facebook. En Hik, de Boerenfeestband, daar zijn we te vinden. Instagram en Facebook, zeg maar. En de laatste vraag toch even. Wie heeft bedacht dat jullie allemaal in paars moeten? Ik niet, in ieder geval. Het staat jullie wel, hè? Oké, dankjewel. Ja, kleed af. Tof dat jullie er zijn, jongens. Een van die fantastische bands hier in Nederland, die hun eigen dialect broeken. Nou, daar weten we alles van hier in deze provincie natuurlijk. We zijn ze leven en we zijn ze nog steeds hier live in Noorderwien. Hik, uit Hummelo. Fluiten gaat het leven door. Heb daar maar geen angst voor. Je krijgt nog alles voor elkaar. Door het jou niks wordt min verwaard. Maar doe niet gek. Want je krijgt het nooit perfect. Fluiten komt er op me na. In kogels gang en vloten draad. Je neemt het nooit te rennen door. Door is jou niks voor ik versta. Maar doe niet gek. Want je krijgt het nooit perfect. Maar doe niet gek. Want je krijgt het nooit perfect. Als het fluit een goeie zin, de narigheid hult voor mij niks in. Ik zie geen angst of gevoel, we vallen dan de vuurste moord. Maar doe niet gek, want je krijgt het nooit perfect. Maar doe niet gek, want je krijgt het nooit perfect. Maar doe niet gek, want je krijgt het nooit perfect. Ja, ze komen uit Hummelo, wij. Mooie Achterhoek, man.
een boerenfeestband, om het zo maar eens even nu te drukken. Ja, en dan is de oergang misschien wel grut. En ik ben net, dat leed ik aan jou toezoer, naar deze band die deze fantastische cd uitbracht had. Ooit in de jaren 80 begon het met Wil U Neuken of Moddergat Biggelix. De klassiekers draai ik vaak in Noorderwind. Het Haaspoek of Klunen in de Dune. Ik had toen Dokkum een lokaaltje. Trump, in Makkum, Frits de Jong, drummer van de band. Wie is erbij? In Makkum, nee. Ik ben vroeger wel vaak op vakantiefest in Makkum, maar dat weer voor Trump zit, zeg maar. Ja. Hoe is het? Hoe is het? Nou, goed, best. Ja. Dagelijkse rol, dat is heel wat oors. Maar hoe is het om bij mijn Dokkum lokaaltjes en dan de triet weer op te pakken? Ja, dat is geweldig. Ja, het is het mooie van in een band spelen is, ik als heel lang net spelen hast en ik in ieder geval na 24 jaar werden ze het oefenlokaal in. Hoe is dat? Ja, dat was heel bijzonder. Eerst weer het heel bijzonder dat ik heel lang net drumt hier. Dus dat we echt wel wen van waar zit alles en zo. En nou ja, dat weer een wen. Maar is helemaal niks meer in? Helemaal niks meer in. Nee, 20 jaar of zo. En dan op een gamestart dan merk je echt van, dit is een band. Het is een lood dat je hebt, een bepaalde gearworking, een bepaalde manier waarop je op elkaar reageren. Ja, dat is gewoon. Dat is net samen met iedere willekeurige muzikant. Het is echt een bandgevoel. Ja. Ik denk ook maar goed als misstelling hebben. Ik Dokkum locatie met hem draaien en oors kind ik net. Nee, ik denk dat dat wel goed zeist. Ja. Weet ik waar gauw dat is de coronasjost en dat stinkst. Was al zeist, hè? Je moet weer even zo'n drumstel onvielen, maar je elkaar onderling viel je elkaar voor het waarom? Ja, dat ging heel gauw. Succes nou en het wordt niet goed. Het wordt niet een sprinkeling get door. Een fantastisch album, Prodde noemers erop. Hoe heim die skreun? Hoe is deze plaat tot stand komen? Wie hier op een gegeven moment het idee van, omdat dat verhaal hoe Trump in Makkum met die boot, die het bouwen lieten showen en toen ging er failliet. Een bizar verhaal. Ja, een bizar verhaal en uiteindelijk had er dan die werf opgekocht omdat het goedkoper weer dan die termijn voor die boot te betalen. En dan had Makkum natuurlijk in een hele grote ellende. Protte werklozen en weet ik veel, ontslagen, had er achterlid. Dus dat weer voor u is een idee, we dachten van, nou ja, daar matten we eens wat mee. Dus toen hebben we het er zelfs zo horen van, nou, daar moet misschien een musical kunnen worden. Ja, dus dat weer eigenlijk het idee. En uiteindelijk is het binnen het liedjes worden over het schreeuwen van een musical. Dat is eigenlijk wat, het is een soort meta gebeuren. Ja. Het gaat wat sneller dan die hele musical schreeuwen. Ja, precies. Ja. Hij is ook nog in het tweede deel, hè? Ja, zeker. Dat hele proces, plaatmeidje, je emoties mat erop, de kronkels met het naar voren, de spelen opnemen. Hoe had je dat beleven? Hoe had ik dat beleven? Ja, want je hebt dan nog wat tours, hè? Je hebt wat promo-dingen. Maar... Ja, ik vind het gewoon geweldig. Het is gewoon heel leuk om te jaren dan op paard te wezen. Tietselien wie bijvoorbeeld spelen we in Ceylon. Nou ja, dan maakt we er een dijk uit van. Dan geef ik appelstroedel eten en zo. Dus het is gewoon gezellig en dan is het spelen goed. Dan ben ik vaak protemeester in de zeel die het dus nog nooit jet ha. En omdat we natuurlijk heel oud zijn. En dan krijgen we er gewoon een jong publiek bij je. En dat is leuk om te merken. Dat is gewoon, ik soms in een soort café-achtige setting. Dat is gewoon een publiek uit gekist. Ja. Bedankt voor de mooie plaat. Frits de Jong, vanaf het begin dus bij het Dokkum locatie. Ik ren even naar de horen bij de leden. Sietse van Essen, Peter Siebinga. Hoe is het met Peter? Het is naar omstandigheden wel. Dat is wel Willem. Goed hoor. Nou, we hier alleen maar over die plaat. Want dit is net zomaar een plaat. En dat is nooit west van de Dokkum locatie, had ik het idee. Alles is een soort samensmelting van kronkels, ideeën, emoties, samenwerken. Maak het zo een beetje geervetje? Of is dit maak ik het te volle van? Nu voor de Boetenwacht bestaat een beetje het idee dat wij natuurlijk een drie zeer vrolijke Fransen zijn die van alles en nog wat voor de lol doen. Maar mij alle humor die in die bij uw Freunskip past. Ja, maar je zit wel een laagje onder. Bij een serieuze band en dit is wel het meest verbietend plaat. En, zo komt die ook eerlijk zijn. Ja, nou ja, het is toch.
al die nummers, ek de nummers, Trumpie Makkem deel 1 en Trumpie Makkem deel 2, maar alle oren nummers, ze ben toch een beetje bezwangeren toch de tijd waarin we leven. En het is een beetje een tijd van bullshit. Net eens van mensen die nog oprecht liegen. Maar mensen die het net eens meer skillen kennen over het liegen of wier of wat, maar gewoon als het maar ergens naar klinkt en als het maar ophef veroorzaakt. Nou ja, dat is een lastige tijd om dat te verhouden. En dat is allereerst een beetje in die nummers bedarren. Begint het dan met muziek of met een tekst of met een gevoel? Hoe zit dat onderling bij je? Nou, ik ben wel een beetje het baasje wat de tekstnorm belangrijk vanzelfs. En dan kom ik altijd maar een uitstel voor een nummer wat erop past. En dan geen Frits en Sietse daar op haar volstrekt eigen wijze wel mij gewoon haal. Dus uiteindelijk wordt het altijd wel een recept van treien koks. Zees maar. Is dat nou te vergelijken met hoe het ooit begon? Ja. Inpluggen en losgaan? Het is wel het verschil van... We binnen een squallenbandje eigenlijk. Hè. We kennen elkaar... Gymnasium, hè? Ja. Maar we kennen elkaar al van 15 jaar oud. En wie dat weer natuurlijk een volle hechtere verkering. Want dan zit elkaar op squallen en dan komt mij elkaar nog even in het café in. Dus dan wie het universum krijgt nog wat meer van uw strijden. Van alles wat we met uw strijden waarnemen wat we zeggen. En tegenwoordig leidt het natuurlijk wel een beetje wat verder uit elkaar, maar we doen er altijd wel vliet op dat de nummers die we schreeuwen vielen alsof die in die uit uw universum komen. Het universum van het Dokkum-lokaaltje. Dus daar het Mieke een droom kocht. En daar hij in de tweede brood kreeg alle Friese schreeuwers behoorlijk fout west. Ja, maar toen had... Net alleen in uw universum, ook in het oren-universum is dat zo. Ja, en daar hebben we ook over beginnen. Dus toen had het net alleen over het heden, maar ook over het verleden in dat opzicht. Ja, nou ja, dat het natuurlijk dat is één continu ding. Het is echt wat we nou maatjes misschien helaas net nee. Dus daarom, ik ben zelfs wel heel wees met het laatste nummer van de plaat voor de oorlog. Eigenlijk een onhuisheidende mem. Werd altijd het verhaal wie huisheidende mem wie van voor de oorlog. Dat ben wij dus ook. En we ben benieuwd hoe het oorlog verder. Ja. Ik hier laatst naar de radio op zaterdag. En ik dacht, hoe raak in die tijd ik draai? We hadden nou tien, hè, vroeger. En muziek en welke context zet je dingen. Je bent altijd een typisch VPRO-bandje. Ja. En ik doe op zaterdag de radio. En eerst ben je met Radio 2, Spijkers met Koppenband. Ja. Met een keurig theaterpubliek. Ja. Wonderlijk hoe de tijd ik weer draait. Ja, terwijl je aan de andere kant, de tijd is weer conservatiever ontworpen. Er waait een Rujokse wien. Ja, nou, dat komt echt, maar we heel eerlijk in wezen, van dat Trump in Makkem verhaal, dat is nog een etiket. Ik wil ook wel vernuiveren, dat een heel soort mensen dat nog nooit jet hier. En het is natuurlijk dan wel echt een beetje zo'n anekdote, werd elke keer heel gauw op onslacht. Want het was trouwens best een leuke uitzending van Spijkers. Ja, vond ik ook. Dat voelt me verschrikkelijk hoor, dat ik het leuk vond. Ja, ik vond het heel leuk. Ik denk Peter wordt mainstream. Ja, precies. Ja. Pensioen komt erop. Mag ik het een verontrustende plaat nemen? Doe maar, ja. En 100% het Dokkum-lokaaltje en we staan er echt maar 100% en leefde, staan we erin en erachter. En nog even over die opnames, Wester Friets onvrede. Het steert erin, eigenlijk steert er in 2 dagen steert er echt op. En dat zei het echt wel wat hoor, vind ik. Pats. En ik ben blij dat ik zeg, Dokkum-locatie, live in Noorderwien.
The musical. The musical. Trump. Trumpy Mackem. The musical. The musical. Financieel is het roem. Haar goud in haar hand. Kissel Wiebe de boer. Die zit in het bestuur. The musical. The musical. En het wordt een succes. Koud in de hand. Kisto Wiebe van Dijk. Die doet de muziek. Mieke het een droomkocht. Die zit nou op het oorjocht. Als ze op haar telefoon zocht. En dan wat mij haar telefoon docht. Dan shot ze vet de droomvlucht. Shot ze wat de droom docht. Hij zit nou nog op het oorjocht. Mieke het een droomkocht. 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 Mieke, Mieke. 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 Mieke brengt de oorlog uit. Ze is heel ontevreden, ze voelt haar onbegrepen, ze hier een goeie reden. Mieke heeft een droomkocht. Mieke! Mieke heeft een droomkocht. Mieke! Mieke heeft een droomkocht. kloof tussen de boer en de borger is te lied. Vallen je verdomme godverdomme, vallen je verdomme godverdomme, vallen je
En dan alle jaren op een trekker bij Del. Een grote blauwe modder over de borger en de boer. Wie een liedse geest, skim onder de skimmen. Een liedse geest, beskieden niet de. Een liedse geest, scruten, dimmen. Een liedse geest, hij die nimmen kweer. Geest die treien hinders, die storen mij. Spook je hier nog om? En nokker je nog wat naai? Hoe lang nog onder mij de laatste dag? Hoe lang nog onder mij de laatste dag? Dan spreekt de liedse geest, dat zijn trieste hindes, een enkel wut van triest. Dit lijden is Gods wil. Net nokker je, mijn bandjes, wees stil. Wees stil, wees stil, wees stil. Vielen die begrutschen, mij de liedse geest, maar die trieste hinders, begrutschen me nog het meest.
het is eigenzinnig, het is eigenwijs, het is Fries. Ze draaien al heel lang mee. En wat een eer eigenlijk dat ze hier in de studio komen wonen. De Dokkum locatie mij het nieuwe album in Tusken Uters, Trump in Makkum. Ik ben benieuwd dat die Trump ooit nog eens weer opdoekt hè, bij de verf. Maar goed, het verhaal is er net minder om. Zij had Oliver Talk op die nieuwe plaat dus van nogmaals het Dokkumer locatie. En voor de liefhebbers van deze band, Sietse van Essen, een van de leden dus, is Menje te gast in een 1-op-1 parteer Noordwien op de radio en natuurlijk ook podcast. En je kunt ook al weer omzien op www.youtube.com/Noordwien. Nog hier nummer te gaan. Ik neem alvast keer van je. Dit weer Noordwien, na week ben we te weer. En dit is ze nog één keer uit Hummelo. Hik, live in Noordwien. Iedereen zeggen wat u wel of niet mag. Laat ze maar verrekt slaan in eigen slag. Wie gaat lust? Wie gaat lust? Ze kunt ramen wat ze wil, wie doet ons eigen ding, wie gaat lust? Laat de trekker maar staan voor de bats aan de kant. Doordat hij zeker weet, er is niks aan de hand. Die vader ligt te zeuren wat ik doen en maat. En als ik door haar toe geef, kom ik die tekort, wie gaat lust? Wie gaat lust? Ze kunt ramen wat ze wil, wie doet ons eigen ding, wie gaat lust? Als ik weer ga stappen en ik zie een mooie griet, dan ben ik meestal dronken, maar nuchter op zijn tijd. Dan wil ze met me met naar huis toe gaan. Ik heb geen vervoer, ik vlieg toch een boer, wie gaat lust? Wie gaat lust? Ze kunt ramen wat ze wil, wie doet ons eigen ding, wie gaat lust? Reed van de wekker door de mullenzand. Ik was nog niet al weg, had ik een lekker band. Toen moest ik niet te sjouwen, daar is niks voor mij. Dus loop maar naar de kloot, ik wil het veel gezien. Wie gaat lust? Wie gaat lust? Ze kunt ramen wat ze wil, wie doet ons eigen ding, wie gaat lust? Wie gaat lust? Ze kunt ramen wat ze wil. Wie gaat lust? Ze kunt ramen wat ze wil. Wie gaat lust?